Vaak zie je op het eerste oog niet hoe goed of slecht het met de natuur in een bepaald gebied is gesteld. Dat geldt ook voor de Tuspeel, een groot nat natuurgebied in Midden-Limburg. Het is een tussenstop voor ons team dat dit keer van noord naar zuid reist. Dat klopt, we gaan de hele provincie door dit keer. We zijn gestopt nu in Heel bij de Tuspeel, Jos. Een heel bijzonder gebiedje hier. Ja, dat mag je wel zeggen. Een heel bijzonder gebiedje. Net aan de rand van de Napoleonsweg. Begin jaren 70 hebben wij dit verworven. En dat was toen al een heel unieke plek. Want het is een peel. Het zijn allemaal restanten van plantaardige resten. We moeten ervoor zorgen dat we zelf geen veenlijken worden uiteindelijk. Hè? Want Jos, het is hier behoorlijk nat. Hier is er heel veel gebeurd hè, door jullie. Wat is er gedaan? En wij staan hier op een zogenaamd levend hoogveen. Alleen, daar groeide heel geleidelijk aan een berkenbos op. En dat berkenbos dat zorgde voor een stukje verdroging. Dus de berken die hebben wij er hier massaal afgezaagd. We hebben aan de randen, aan de zijkanten hebben we wat aansluitingen gemaakt door wat overgangen weer open te plaggen. We hebben waterhuiskundige maatregelen genomen om te zorgen dat de sloten die hier lagen, dat we die allemaal dicht hebben, dat er ook geen afvoerpunten meer waren. En dat hebben we als herstelmaatregel genomen om het veen weer aan de gang te krijgen. Want we hadden immers onderzocht dat het nog krachtig was om zich verder te ontwikkelen. Dit is nou dat hoogveen. Ja. En dit hoogveen, het wordt hier als het ware met de veenbes wordt het gewoon één grote mat. En wij zijn zojuist over de pil heen gelopen en dan zie je dus dat dat één grote massa is van plantenresten. Ja. Na het herstel wat ik verteld heb, is dit een systeem wat normaal gesproken op eigen kracht verder kan en nagenoeg geen werkzaamheden meer nodig heeft. Ja. Maar wat je nu krijgt, door eigenlijk wat dit veenmos heel goed kan, dit veenmos dat kan heel goed stikstof vastleggen. Dus dat is een hele goede eigenschap. Ja, zeker. Maar een teveel aan stikstof, waar we nu gewoon mee te maken hebben, zorgt ervoor dat dat veenmos, dat water, niet vast kan houden. En dat water met stikstof loopt weer uit het veenmos. Dus wat je krijgt, te veel stikstof, spoelt uit, is eten voor de bomen, voor het pijpenstrootje, voor de berken. Die worden vervolgens groter, die zorgen weer voor schaduw. Daar gaat het veenmos en het veenbes weer van dood. En de daarbij behorende plantjes, denk met name ook aan zonnedauw. En zo is de cirkel in de verkeerde richting kapot. En wat doen we daarom? Na het herstel wat wij toen, begin jaren 2000, uitgevoerd hebben, hadden we hier de hele pil vrij van berken, vrij van opslag. En wij zijn hier elk jaar bezig om de bomen en struiken te verwijderen. Als we dat niet doen, gaat dit hele systeem naar zijn knoppen. Want die stikstof die blijft naar beneden dwarrelen. En wij blijven hier die bomen en struiken weghalen om het systeem te laten overleven. Het is levend, het is levend hoogveen. Maar we willen eigenlijk naar een systeem dat bijna geen handjes meer nodig heeft. Ja. We verlaten de natte en vlakke Tuspeel en dalen straks verder af naar Zuid-Limburg, naar Bemelen. Daar zien we hoe de kalkgrassenlanden te lijden hebben onder het teveel aan stikstof.